Deze bijdrage heeft als titel het geweldige succes van het overheidsbeleid. Oftewel, we doen het duurzaam of we doen het niet. De verstrengeling van de fossiele industrie en de overheid is groot. En die verstrengeling is in de periode na de Tweede Wereldoorlog zeer succesvol gebleken. Denk bijvoorbeeld aan de opbouw van de zware industrie. En dat bewijst dat sterk overheidsbeleid zeer effectief kan zijn. En het instrument, dat is het beleid, kan dus succesvol zijn. En het resultaat was dat toen ook. Maar het resultaat nu is een economie die grotendeels gebaseerd is op fossiele energie. En dat is niet meer houdbaar vanwege de invloed op het klimaat. Het koolstofbudget is immers niet onbeperkt gebleken. Het IPCC, de IPCC-middenschatting van het 1,5 graden koolstofbudget, 1,5 graad wat we zo graag willen behalen, is wereldwijd 600 miljard ton CO2. En dat komt overeen, ruwweg, met 15 jaar het huidige wereldwijde verbruik. Dus de vraag die wij ons ook moeten stellen, niet zozeer wat dit kabinet zich voorneemt om te gaan besparen of te verminderen. De vraag die we ons natuurlijk ook moeten stellen, wat is eigenlijk het koolstofbudget voor Nederland? Dat is de eerste vraag aan de minister. De subsidies van de, aan de fossiele industrie zijn zo nauw verwegen in ons huidige economische en fiscale systeem dat we het 9 van de 10 keren niet eens zelf zien. En dat gaat van subsidies aan Shell voor onderwijs tot exportkredietverzekeringen van Atradius, waarvan volgens het ministerie van Financiën, wel bekend van deze minister, de fossiele sector een bijzonder groot aandeel in de verzekerde portefeuille inneemt. Maar ook vrijstelling van luchtvaart, scheepvaartbrandstof tot de degressieve belastingtarieven, waarbij hoe meer je verbruikt, hoe goedkoper het wordt per gebruikseenheid. En subsidies ter hoogte van, afhankelijk van wie het vraagt, tussen de 6 en 7,6 miljard euro. Het zo snel mogelijk inzetten van de energietransitie is vanuit economisch en daarmee ook financieel oogpunt het meest rendabel als je het zo snel mogelijk doet. Dat is niet iets wat de Partij voor de Dieren zegt, dat is het rapport van het Sustainable Finance Lab uit juni 2016. Om de schade door de klimaatverandering en de gezondheidsschade door gebruik van olie en steenkool dus steeds groter wordt, is de snelste manier op langere termijn ook de allergoedkoopste. Dat moet de minister aanspreken. Zonder subsidie op fossiele brandstoffen daalt het CO2-emissie met 20%, zo bleek al uit een onderzoek van IMF in 2015. Voorzitter, wat eerst een geweldig voordeel was, de verstrengeling, de intense omarming van de fossiele industrie en de overheid, dat is nu een hindermacht geworden. Want al die subsidies en voordelen die de fossiele industrie heeft, wil ze uiteraard graag behouden. En dat is begrijpelijk, maar het kan niet meer. Het is niet meer vol te houden. Onhoudbaar. Snel en hard ingrijpen is dus gewenst. En de minister hoeft zijn bijdrage aan de oplossing gelukkig niet helemaal zo ver te zoeken. Het begint met het transparant maken van die verstrengeling en eindigt met een nieuw adagium. Het moet duurzaam of we doen het niet, want je kan immers de euro maar 1 keer uitgeven. Het zo effectief gebleken instrument overheidsbeleid moet dus 100% worden ingezet voor duurzame industrie. Want elke euro die we nu nog steken in fossiel, gaat niet naar duurzaam. Voelt de minister derhalve voor de volgende maatregelen? Het werd al eerder genoemd, het in G20-verband zichtbaar maken van de steun die de fossiele industrie krijgt. Een afbouwplan voor de fossiele industrie. Een herziening van de energiebelasting. Een jaarlijkse rapportage over het voor Nederland nog beschikbare koolstofbudget. En dan ben ik niet alleen een gelukkig mens en de heer Van der Lee niet een gelukkig mens, maar dan is heel Nederland gelukkig en de hele wereld. Dank u wel, voorzitter.